O governo aqui se fez de brug. O primeiro-ministro dijo, está orgulhoso de debe, orgulhoso de debe. A mim se como não estou em debe, a mim é orgulhoso de debe como tem. Logo para caber pagar coisa para cá. Nós tínhamos o governo anterior com o ministro que sobreviveu 3 moções de desconfiança. Nós tínhamos situação no terreno. Nós tínhamos situação com o ministro que está pendente de estadia em hotel Miracielos. Nós tínhamos um governo que gasta placa de pueblo aqui na festa personal de cumpleaños. Pero a troveaca. Nada, zero. No bem mês que tem, bom aí água tem caindo, não. Vraag 1. Heeft de heer Richard Arends officieel ontslag genomen van RDA? De heer Richard Arends heeft tot op heden niet officieel ontslag genomen van de Refinerie de Aruba, RDA. Hij heeft op 1 november 2016 een arbeidsovereenkomst gesloten met de voormalige minister van Energie, Mike de Mesa, die de aandeelhouder Land Aruba destijds vertegenwoordigde. De heer Arends was op dat moment adviseur van de voormalige minister-president Mike Eyman en van de voormalige minister van Energie Mike de Mesa. Zijn arbeidsovereenkomst met RDA is op 1 november 2016 begonnen. Hij bleef in die periode aan als adviseur van beide ministers. Over de maand november 2016 is hij op 24 november 2016 uitbetaald. Hij heeft een bedrag van 31.200 Arubaanse florijnen bruto ontvangen. Het is bevreemdend dat op dit bedrag geen inhouding van belastingen en premies zijn verricht. Thans wordt onderzocht waarom er geen inhoudingen van belasting en premies zijn verricht. Op deze betalingen, e daí empieza a esperar que o resultado é duna su fruta e para justiça prevalecer. Hiervoor kan de heer Arends als financieel directeur zelfs persoonlijk aansprakelijk gesteld worden. Vraag 2. Heeft de heer Richard Arends in 2016 betalingen ontvangen van de RDA? Zo ja, ter zake waarvan en hoeveel. Corda shonang, rafinaderia aqui no abre. Fiesta só tal tatim. Quanto trobe? 2, 3. Quanto fiesta tem? 2 muita corda se me derra. Fiesta tem com abertura. Te ainda abre.